Je bent er bijna. Ja, dat is goed. Ik ben er bijna. Ja, ze hebben je ook een goede schep gegeven. En je wil een slot tussendoor? Nee. Je bent toch onderdeel van het team? Hij doet die jongens een biertje hebben. Zonder schep. Donderdag in het aan misschien. Het lijkt dat jullie elkaar even niet meer. Weet jij ook nog? Ja, ik weet het. Wie moet jij dan? Jij rechts of links? Ik zit er alleen in. Ik kom over 2 jaar. Ja, maar dat wist ik. Dat weet ik. Ik ben nog niet eens op de helft. Hey, je moet hem meenemen ook, hè? Als je eruit gaat, gaat hij mee ook. Maar dan niet de licht was op. Dat is de eerste heipaal. Dat is de heipaal, ja. Volgende! Ja, mag je de ei hoor.